tot en met dat was de presentatie van nummer 101. Gaan we verder met nummer 102. Yveske de Waal, Teun Kenane, fokkereigenaar J.A. de Waal uit Tuin.
Gaan we verder met de nummer 104, Yveske van der Zelske. Auwert Keerbeert, Fokker Jos van der Broek uit Horsen, eigenaar Yves Verhoeks uit Maasbommel. Onderweg naar de jury nummer 105. Bieske van der Lunterse Kade, Epke Jouwe, fokkereigenaar Claire Voets uit Ederveen.
En dan komt nu de laatste merrie van rubriek 6C, de baan in nummer 106. Via van de Kooimoene. Auwert, Keerhette. Fokker in Miswaga-brug uit Gordendijk. Eigenaar W. Geerlings uit Spankeren.
Goedemorgen hierin. Welkom bij ons. Samen sta ik hier met Jolanda Slootjes en Gottien Sipma in deze rubriek. Eerste rubriek, we hebben de uitslag van nummer 106. Het is een paard is ook wat gespannen, maar het is een grootramig paard. Grootramig paard. Zou in het hoofdje iets edeler kunnen. Heeft wel een lange verticale hals die wat weinig bespiering heeft. Heeft wel een goede bovenlijn, kruisligging is goed. Ietsje stijl in de schouder. De beenwerk zou wat meer kwaliteit kunnen, ook met de voorbeenstand. In de stap is hij heel gespannen, maar daar mist hij ook wel heel veel regelmaat. En daar is hij kort in. In de draf daarentegen heeft hij wel buiging. Ja, de hele rubriek 6. 105, 103, 104. Hierbij de uitslag van nummer 104. Paard zou in het hoofd ietsje edeler kunnen. Heeft wel verticale halslengte. De bovenlijn is goed. Het kruis is afhellend. Heeft wel een goede romprichting. Heeft wel voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook rechtgesteld. De stap is stug en kort en zou dan meer ruimte kunnen maken, ook meer buiging in het achterbeen. En in de draf heeft hij wat een hoog tempo en is hij wat op zoek naar de balans. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 103. Het hoofd is wat grof, zou wat edeler kunnen. Ook de halslengte is wat kort. Een goede bovenlijn. En kruis is ietsje afhellend, wel een goede romprichting. Hij is voldoende droog, maar wel iets Frans gesteld voor. Wat een hoog ritme, zou dat wat krachtiger kunnen in het achterbeen. Wordt vandaag ook stamboek met een derde premie. (105). Heeft voldoende rasuitstraling, ietsje lang in het hoofd. Een goede schouderligging. De stap is wisselend en die is wel kort soms. En is hij toch wat stug in. En de draf is hij wat op de voorhand en wel voldoende kracht. Wordt vandaag ook stamboek met een derde.
Nummer 102. Paard doet misschien ietsje klassiek aan, maar heel veel rasuitstraling. Zou misschien iets meer halslengte kunnen hebben. Wel een goede bovenlijn. Voldoende in het beenwerk. De stap is ruim, heel ruim en actief. En de draf is premie. Nummer 101, paard met rasuitstraling, is hoogbenig. Ietsje onderhals, maar een goede schouderligging. Kruis zou misschien ietsje meer lengte kunnen hebben. Een goede stap is actief en voldoende krachtig. En de draf die is makkelijk, elastisch, met veel ruimte. Wordt vandaag ook stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Ja, een hele mooie groep. Driejarige merries, waarvan de 3 stamboek zijn geworden met een derde premie. En tweemaal tweede premie ster. Eigenaardig gefeliciteerd. Dat was rubriek 6C. Gaan we verder met rubriek 6D. Dat zijn de nummers 107 tot en met 113.
In baan 1 staat opgesteld voor de jury nummer 107. ICM, de Boetke Julius, fokkereigenaar M. Milgien uit Deurningen. Nu voor de jury opgesteld de nummer 108, Zinder van Melman. Een tijdelijke reizen, fokkereigenaar J. Melman uit Amsterdam.
In baan 1 gaan we verder met de nummer 109. Wieke van HMV. Faust Keer Alwin. Fokker Friesenstal van HMV uit Olst. Eigenaar van Doorn uit Schiedam.
En er staat nu voor de jury opgesteld bij de driejarige nummer 110. Wapke T. van Sessing, Ouwert keer Alwin, fokkereigenaar Tank uit Vragender. En een fokdag zonder sponsors, dat lukt helaas niet meer. Daarom zijn we heel blij met onze hoofdsponsors van deze fokdag. Dat is Tal van Vrolijk uit Ommeren, Slegers Totaalbouw uit Eindhoven en Tal de Nieuwe Heuvel uit Lunteren. Daarnaast nog een heel groot aantal sponsors waar we ook enorm blij mee zijn. Deze vindt u allemaal in het programmaboekje. De bekers zijn beschikbaar gesteld door Stienstra Service en Onderhoud uit Bemmel. Ja, en na de fraaie presentatie van nummer 110 gaan we door met nummer 111. Wanda Ida K. Een boetkeer Sipke. Fokker H.E.M. Korten uit Weert. Eigenaar Suzanne Jansendalen uit Heteren.
En er staat nu opgesteld nummer 113, de laatste van deze groep 6D. Jindy CH, Tiede keer Pier. Fokker-eigenaar Jindy CH, Tiede keer Pier. Fokker-eigenaar H. van de Waal uit Hoge Zwaluwe. En in baan 2 gaan we nu verder met de rubriek 8a. Premiekeuring van 4 tot en met 6-jarige stermerries. De nummers 139 tot en met 144. En dan krijgen we alle deelnemers van de rubriek 6D weer terug in de volgorde 110, 108, 111, 107. En wat zei ik net over 110? Hou hem in de gaten. Hij staat bovenaan. 108, 113, 109, 112, 111 en 107.
Hallo. Hierbij de uitslag van deze groep. We beginnen met nummer 107. Heeft wel rasuitdrukking, is hoogbenig, goed gelijnd, goede romprichting. Het kruis is wat afhellend, staat altijd een beetje onderstandig. Het beenwerk zou wel meer kwaliteit kunnen uitstralen. In de stap blijft hij kort. Loopt wel iets op de voorhand, maar het wordt vandaag wel stamboek met een derde premie. Halsverbinding, zou ook wat meer halslengte kunnen hebben. Bovenlijn is voldoende. De beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende actief en ruimte. En de draf heeft hij wat een hoog ritme. Hij mist daar wat het zweefmoment, maar hij heeft wel buiging in het achterbeen. Wat vandaag ook stamboek met een derde premie. Nummer 112 is een paard met een hele lange verticale hals. En ook een lange neklengte. Het hoofd zou die misschien iets lang. Front erop, goed gelijnd. Kruis een goede ligging, zou ietsje langer kunnen. Voldoende droog. De stap is en de draf heeft wel ruimte, actief en achter. Goed achterbeen. Wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Nummer 109, paard met rasuitstraling, zou wel wat edeler in de hoofd kunnen. Een lange neklengte, goede bovenlijn, kruis is iets afhellend, voldoende droog. De stap is heel ruim en zou erbij iets actiever kunnen met draf. Is hij heeft hij zweefmoment en ruimte, wordt vandaag ook stamboekster met een tweede premie. ...113 is een paard met heel veel rasuitstraling, een hele lange hals, verticale hals, ietsje stijl in de schouder, maar een goede bovenlijn. Kruis is ietsje afhellend, maar hoogbenig en ook een opwaartse romprichting wat positief is. Dus misschien ietsje koelhakkig, maar een stap die is actief is en de draf wel ruimte en het mooi uit schouder en een goede achterbeen. Wordt vandaag ook stamboekster met een tweede premie. Een paard met veel goede rasuitstraling. Met front erop, ook hoogbenig, gelijnd. Zou misschien op een lenden iets sterker kunnen en de romprichting is iets neerwaarts. Stap die is, zou misschien nog ietsje opwaarts kunnen. Maar wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Nummer 110, een paard met voldoende rasuitstraling. Zou misschien voor het mooie ietsje edeler in het hoofd kunnen, maar mooie schuine schouder. Een goede romprichting. De kruislengte zou misschien ietsje langer kunnen. Hij stapt, is ruim en actief. En de draf, nou u heeft het gezien, heel veel afdruk, zweef, actief, lassigheid. Wordt vandaag ook stamboekster. Met een eerste premie. Ja, een hele kwaliteitsvolle rubriek. Driejarige vullenboekmerries die nu inmiddels voor het grootste deel ster zijn. Tweede premie. En eenmaal met een eerste premie, de nummer 110. Wapke T. van Sessing van Tank uit Vragender. Gaan we in deze maand verder met de rubriek 6e, de nummers 114 tot en met 120.
Aliahof. Boetkeer Tiemen. Fokker Kork uit Ommeren. Nee. Niks niet, geïnformeerd. Gaan we allemaal al meteen vanuit, zag ik niet. Ja, dat heb je dan, hè. Even nagenieten. En dan nemen ze binnen de broekzakken. Ja, zo. Kijken we nu naar nummer 115, Zwaantje van Wagensveld. Boetkeer Rindert, fokkereigenaar van Wagensveld uit Ede.
En er staat nu opgesteld hier voor de jury nummer 117. Jippie van de Broeklanden, Ulbran Keerjurre, fokkereigenaar Haboeven uit Oldebroek. De nummers 140, 143 en 142. En dan gaan we daar. En er staat nu opgesteld voor de jury nummer 118. Wietske van Stalfranke, Alwin Keerhette, Fokker R.H.J. Franke uit Deurningen, eigenaar J. Melman, Amsterdam.
En zijn we in baan 1 inmiddels toegekomen aan nummer 119. Sopje van Over den Graaf. Faust Keerhessel. Fokker-eigenaar P. de Haan uit Beest. En inmiddels ook gearriveerd zie ik de voorzitter van ons mooie stamboek, de heer Wortel. Hartelijk welkom op deze mooie fokdag. Ik hoop dat u veel plezier in mag beleven. En is nu onderweg naar de jury, de laatste van deze groep. Nummer 120, Jara Carmenka, Gerben Keer Bartelen, Fokker H.J.M. Korten uit Weert, eigenaar Stoeterij Gelper uit Berkel en Rode Reis.
meteen al. Luister je mee goed in? Ja, zeker. Ik heb 114. Ja. 100, 119. Ja, klopt. Terug in de volgorde nummer 114, 116, 118, 115, 117 en 119. ...115... ...117... ...ja, maar dat... Hierbij de uitslag van deze groep. We hebben 120 hebben we de beoordeling gestopt. Het paard was niet rad, dus die mag naar de volgende keuring. Hierbij uitslag van 119. Het is een grootramig paard. Het miste iets jeugd. En het zou in het hoofd wat edeler kunnen. Ook een horizontale hals. En lendenen. Achterbeen. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Ja, zeker hoor. Gaat nu een beetje rommel met haar, dan word ik helemaal zo raak in paniek. Ja, klopt. 117 nu hoor. 117 heeft voldoende ras. Hij zou wat meer halslengte kunnen hebben. Is ook wat zwaar. Ietsje stijl in het schouder, wel een goede bovenlijn. De achterbeenstand is iets recht. Wel fijn en droog beenwerk. De stap is voldoende, maar zoekt daar wat naar de takt. En hij heeft wat een hoog ritme en iets op de voorhand. Voldoende buiging, maar mist daarin het zweefmoment in de draf. Wat ook stamboek met een derde premie.
115 heeft voldoende ras. Heeft een zware hoofd-halsverbinding. En ietsje onderhals. Wel een goede bovenlijn. Ook een goede romprichting. Goede kruislegging. Voldoende droge grote hoef. Iets week gecoat voor. En ietsje sabelbenig. In de stap, daar zien we toch, mist hij toch de regelmaat. Is hij wel even kort lang. En zou er wat meer tact kunnen hebben. In de draf daarentegen is hij wat op de voorhand. Wel ruimte en actief achter. Wordt vandaag ook stamboek met een derde premie. Nummer 118, dus een paard met ras, een lange hals, zet een mooie kap op. Het zou misschien voor het mooie iets in de bovenlijn ietsje sterker kunnen. Ook kruislengte zou ietsje langer kunnen, maar voldoende. Je mag gerust gillen hoor, het is hartstikke mooi als je een stermerrie krijgt. Dus, 116, heeft wel rasuitstraling. Ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding. Een lange hals. Een mooie schuin schouder. Hij is misschien ietsje neerwaarts gebouwd. En de kruis zou wat meer lengte kunnen hebben. Hij is, de stap is voldoende actief. Zou wel ruimer kunnen. En de draf heeft hij een heel goed voorbeen. En een krachtig achterbeen. En een heel mooi zweefmoment. Wat ook stamboek ster met een tweede premie. Dan 114, heeft voldoende ras, iets horizontale hals. Een beetje stijl in de schouder. De bovenlijn is voldoende, het kruis is wel afhellend. En het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen hebben. De stap is actief en ruim en de draf heeft hier ruimte, actief en zweefmoment. Een hele mooie leuke groep 3-jarige merries. 3 maal opname stamboek met een derde premie en 3 maal een ster met een tweede premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Gaan we verder in baan 1 met de rubriek 6F. Dat zijn de nummers 121 tot en met 125. Nummer 126 blijft afwezig.
Nu voor de jury opgesteld nummer 121. Imke van Twetel. Jouwe keer Norbert. Fokkereigenaar El Kromkamp uit Makkinga.
In baan 2 of baan 1 gaan we verder met nummer Boetkeer Alwin, fokkereigenaar Tieme Visser uit Lunteren. En dan staat nu voor de jury opgesteld nummer 123. Ziva van Stal Vrolijk. Auwert Keer Bartelen. Fokker J.A. Vrolijk uit Ommeren. Eigenaar Van Doorn uit Schiedam.
En er staat nu opgesteld nummer 124, Sarah van Stal-Vrolijk. Faust keer Epke. Fokker Vrolijk uit Ommeren. Eigenaar het Constant Kwaadijk. En er staat nu opgesteld voor de jury de laatste van deze groep, nummer 125. Wieke van de Kooimoenen. Auwert keer Uldrik. Fokker in Miswaga Brugge uit Gordendijk. Eigenaar MK Gotter uit Tiel.
F weer terug in 2324. Hierbij de uitslag van deze groep. Nummer 124 zou wat edeler in het hoofd kunnen. Ook de halslengte zou wat langer kunnen, dus iets horizontaal. Ietsje stijl en schouw. Het achterbeen is wat rechtgesteld. En zijn kwaliteit zou ook iets. Zou erin wat ruimer kunnen. En de draf is wel duwend op de voorhand, maar wel voldoende krachtig. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 123. Paard is wat lang in het hoofd, maar wel een halslengte erop en ook een goede kap, goede schouderligging. De aansluiting met de lender zou iets sterker kunnen. Het paard is opwaarts gebouwd, hard in het beenwerk. Het kruis zou voor het mooie wel wat langer kunnen. De stap is voldoende takt, maar zou ruimer kunnen. En in de draf heeft hij voldoende krachtig, ruim, maar zou daar iets meer kunnen onderbrengen. Wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. (125) is een paard met een rastype, wel front erop, ook een lange hals. De rug zou iets sterker kunnen en ook iets neerwaarts gebouwd. Het kruis is wat afhellend. De stap is voldoende ruimte en takt. En in de draf is hij heel deftig met front erop en lastigheid. En, ik zou nog wat zeggen, maar... 122 is een paard met een rastype, kap erop, afhellend. Maar de hardbeenwerk, wel iets te smalle hoef. De stap is heel ruim en actief. En de draf is krachtig met ruim en souplesse erin. Wordt ook stamboekster met een eerste premie. Gefeliciteerd. Nummer 124, stamboek met een derde premie. Nummers 123 en 125, tweede premie ster. En 122.
Kijken we nu naar nummer 129, Wieske van de Meikade. Een tiende keer Duitsen, Fokker W.E. Lokost Edeveen, eigenaar Nina Betreding Company BV uit Numansdorp. Dat is jury nummer 130. Xena van de Meikade, tiende keer Fokker-eigenaar Willem Lokost uit Edeveen.
Kijken we nu naar nummer 131, Yveske van de Vierhuizen. Ouwert keer Alwin, fokkereigenaar van Zeeburg uit Oldebroek. Xavier Zamira S. Epke Keorn, fokkereigenaar SG Soeten uit Sipculo.
Hallo? Ja, hij doet. Dan krijgen we rubriek 9. Uitslag van deze groep, nummer 131. Paard zou meer luxe uit kunnen stralen. Ook het hoofd zou daarbij edeler kunnen. Ook het is wat horizontaal in de hals. Zit wat diep. Mag iets sterker op de lendenen. En ook kruis is wat afhellend. De stap is iets afgepast, zou er ruimer kunnen. En de draf is wat op de voorhand. ...128. Het paard zou ook wat edeler in het hoofd kunnen. Mist ook de luxe wat. Wel een goede bovenlijn. Hij is iets neerwaarts gebouwd. Kruis is wat korter. Zou er... Kruis is wat... Hallo. Ietsje arm bespierd voor de bovenlijn. De stap zou daar ruimer in kunnen en ook meer activiteit in kunnen. En de draf is je wat vlug, wat gehaast en ook wat wel buiging in zijn achterhand, maar zou er wat meer lastigheid kunnen tonen. Wordt stamboek met een derde premie vandaag. Nummer 129. Dat is voldoende rastype, wel sierlijke beleiding. Iets kort in het voorbeen. Een kruis heeft een goede ligging, zou iets langer kunnen. Voldoende hardheid, wel een goede hoever, iets Frans gesteld. De stap is kort en zou daar meer ruimte moeten halen. En de draf heeft hij wel een goed achterbeen, maar zou daar iets meer souplesse kunnen hebben. Met name om de stap vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 132 is paard met front erop, langere hals. Wel een schuinschouder. De stap is voldoende ruim en actief en de draf is opwaarts met ruimte, actie en kracht in de achterhand. Wordt vandaag stamboek ster met een tweede premie. Nummer 100. Voldoende voor kwaliteit, iets week gecoacht voor. De stap is ruim en actief en de draf is echt opwaarts met ruimte en souplesse. Wordt vandaag stamboek ster met een eerste premie. Gefeliciteerd. Een mooie groep paarden, de rubriek 6G. 3 maal stamboek met een derde premie. Eerste premiester voor nummer 130.
Nog één rubriek 38. Staat nu opgesteld voor de jury nummer 133. Yveske van de Hardigerweg. Tide keer Bente. Fokker N.J.M. Kooijman uit Schorel. Eigenaar Willy Penterman en Michel Heutink uit Belrum. Beltrum.
de microfoon hier vastpakken. Ja. Hier zit de antenne. Heb ik hem net verteld. Heb je laten doen weg. Ja, nee, dat krijg je daardoor. Ik gebruik nu alleen deze. Ja, nee, want deze zit ook bij hem op. Deze. Nee, dat was. Ik kan het eraf omdraaien. Blijf er over na. 220 euro. Jullie zijn nou de laatste rubrieken doen. Ja. En dan moet je van Potsdam. Ja, alle rubrieken zeker. Hoe zijn dat? 3 rubrieken jeugdkampioenschap, 3 jaar en ouder. En dan 4 jaar en ouder en de algemene. Waarde. Dat redt hij wel. Spaanse pasje niet. Hij weet het niet meer. Hallo, hier bij de uitslag van nummer 133. Het paard is wat vroeg rijp, zou wat edeler in het hoofd kunnen. Ook de voorbeenlengte zou langer kunnen. Er ligt wel een goede kruisligging in. De bovenlijn zou iets sterker kunnen. Beenwerk zou meer kwaliteit uit kunnen stralen. Ook is hij weer goed en actief. En een achterbeen zou wat meer onder kunnen. Is hij weer goed en actief. En een brengen, maar vandaag wordt hij stamboek zonder premie. En Joake Deutschen, fokker GLM van Zochel uit Berlicum, eigenaar W. van de Bunt uit Waddenooien.
Staat nu opgesteld nummer 135. Sarah Grace van Schiedam. Faust Keerjouwe. Fokkereigenaar Van Doorn uit Schiedam. Staat nu opgesteld voor de jury nummer 100. Wat is het? 136. Wietske, Alwin Kebeert, fokkereigenaar H.J. Kleinluchtenbelt uit Lemelen.
Gaan we nu kijken naar nummer 137, Welmoed Lady. Dat is een Gerben Kesipke, fokkereigenaar HEM Korten uit Weert.
hier bovenaan. Even kijken. 48, 27, 24, 33. 38. 5. Ja, alleen doen sneller. Ja, en dan krijgen we de laatste groep terug in de voorlopige volgorde nummer 138. 130. Uitslag van onze laatste groep, nummer 134. Paard met een edel hoofd. De nek zou iets langer kunnen. Ook ietsje stijl in het schouder. Een goede kruisligging. Hij is wat neerwaarts gebouwd. De beenkwaliteit zou wat sterker kunnen. Met name in het spronggewricht. De stap is wel ruimte, maar zou er wat actiever kunnen. En de draf is wat op de voorhand. Wel voldoende kracht. Mag wat meer souplesse intonen. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. Dan nummer 137, is wel sierlijk met een edel hoofd. De hals zou wat langer mogen. Een goede kruisligging. De beenkwaliteit zou iets harder mogen, ook iets correcter in het voorbeen. De stap, daar is hij wat kwetsbaar, daar mist er wat de ruimte en de draf is er duwend. Mag meer onderbrengen en wat meer souplesse tonen, wat vandaag wel stam. De 136 heeft wel ras uitstraling. Een goede kruisligging, over het algemeen is hij ietsje zwaar gebouwd. De stap, daar mist hij wel wat de tact en de ruimte en de draf. Daar is hij wat, drukt hij de rug er wat uit en wordt hij wat lang, maar mag hij wat meer in de verbinding lopen. Wordt vandaag ook stamboek. Ook sierlijk, heeft een goede kruis. Lendenen zijn misschien ietsje strak. Achter, de stap is voldoende ruimte en goed. Zou daar ietsje meer lichaamsgebruik in kunnen tonen. In de draf heeft hij ruimte, voldoende krachtig. En zou voor het hele mooie nog iets meer souplesse kunnen tonen. Wat stamboekster met een tweede premie. Last but not least. Goede schouderpartij, goede bovenlijn. Ruim en de draf is wel goed gedragen. Ruimte zou het voorbeen wat meer mogen uitleggen. Wat ook stamboekster met een tweede premie.
Gefeliciteerd. Ja, en dit was dan onze laatste met een derde premie. En op kop tweemaal een ster tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. We gaan even wat secretariaatswerk doen en daarna gaan we gelijk door met de kampioenskeuringen. Maar dan wel in de andere baan achter ons. Daarna de driejarigen, dat zijn de nummers 74, 78, 110, 122 en 130. Daarna de 4 jaar en oudere merries. Dat zijn de nummers 142, 143, 140, 147, 149, 152, 155 en 156.
Ja, het is zo goed als 11:15. We willen graag de jury voor het jeugdkampioenschap. Ja, het jeugdkampioenschap, daar zijn we vrij snel uit. Daar hebben we alleen nog overgehouden nummer 97. En dat is Alina van het Noordermar, de Kees Kim Maurits, Fokker Volkersma uit Koudem en de eigenaar Mark van der Bos. Wel het trapen. Ik ga hier rondjes doen, maar ik heb hem nog niet op de foto gehad vanochtend. Als je nou na 1 rondje het niet goed genoeg laat zien, dan... Nou, dat gaat niet gebeuren, denk ik. Maar dat ziet er echt niet zo van uit. Nou, laat Sigrid dan in de buurt is, want die wilde me gisteren toen deed ik heel even zo. Ook wel zo weinig, maar niet, geen kampioen misschien, maar je weet het niet hoor. Ik ook, ja, toch niet. Heel jeugdig. Ze blijven ook gaan. Ja, en je mag hem wel opstellen hier voor de jury. Het jeugdkampioenschap. We hebben het voor ons eigen een beetje gemakkelijker gemaakt in de eerste premie. Hoeven we ook niet te discussiëren en af te wegen. Niet tegenstaande het Twente, heel veel kwaliteit. Mooi lang gelijnd, sterk gebouwd, sterke bovenlijn, ook rijk in trastype. Goede stap en ook heel makkelijk dravend, veel ruimte erin, mooi opwaarts, dat we graag zien. Dus een terechte kampioen. Gefeliciteerd. En deze rubriek wordt u aangeboden door het tweespan uit Boornberghem. Dan gaan we nog één keer genieten van dit hele fraaie. Nummer 97, Alina van het Noordermar, Kees Kim Maurits, Fokker Volkersma uit Koudem en in eigendom van Mark van der Bos uit Maasland. Van harte gefeliciteerd. Hallo. En dan gaan we. En deze rubriek driejarige merries wordt u aangeboden door Autobedrijf Bloemendaal en Jeroen Pot, de paardentandarts.
Ik zie ze alle 5 staan. Komen op catalogusvolgorde binnen. We stappen 1 rondje. Daarna verlaten we de baan en dan gaan we individueel het paard presenteren. De individuele presentatie is, je stelt je even op voor de jury. Daarna stappen we naar de hoek. En daarna 1 rondje in draf. Als eerste kijken naar nummer 74. Wietske van de Hegeterp, Tiede Malepke, fokkeneigenaar Tjerk Terpstra uit Marsum. Dankjewel. En dan komt nu richting de piste nummer 78. Nummer 8 van de Loenhorst hier uit Lunteren. Dankjewel. En dan komt nu de piste binnen nummer 110. Eigenaar Tank uit Vragender.
Dankjewel. En dan gaan we verder met nummer 122. Van Visser, Boetkeer Alwin, fokkereigenaar Tieme Visser, hier uit Lunteren. Naar 1 te gaan, nummer 130. Xena van de Meijkade, Tiede Maltjebbe, fokkereigenaar Willem Lokhorst, ook hier uit Lunteren. Ja, en dat waren ze allemaal. Mogen ze weer terugkomen in catalogus volgorde? En dan aan de jury de taak om hier de kampioen en de reservekampioen te kiezen. Ja, hier bij onze uitslag van onze 3-jarige merries. We hebben hier 2 dagen mogen keuren. Gisteren hadden we 2 groepjes, vandaag 6 groepjes. Fantastisch hoe het is gelopen met de aanvoer, ook met de paarden. Ja, een hele mooie groep hier. 5 fantastische 3-jarigen met veel rastypen. Een reservekampioen, paard wat heel makkelijk stapt, sierlijk is, rasuitstraling heeft, nummer 122.
kampioen voor ons. Hele jeugdige merrie. Goede veel rasuitstraling. Heel sterk achterbeen. Makkelijk dravend. Nummer 110. Gefeliciteerd. Ja, maar er kan maar één kampioen worden. Wat mij betreft had het ook andersom gekund, maar zo vind ik het ook prima. Ik ben blij dat ik geen jury ben, want dan zou ik dat moeten kiezen en dat kan ik niet. Dus. Maar de kampioen nummer 110, Wapke T. van Zessing, de oude Keralwin, fokkereigenaar Tank uit Vragender. Kom maar naar de piste. Reservekampioen nummer 102, Boet Keralwin, fokkereigenaar Tieme Visser uit Lunteren. Fokkerseigenaren, van harte gefeliciteerd met het hele mooie resultaat. Kampioen nummer 110, Wapke T. van Zessing, Ouwert Keralwin, fokkereigenaar de familie Tank uit Vragender. Ja, ik denk dat dit, kunnen we dit nog herzien? Nee, het is een heel mooi paard. En een hele mooie reservekampioen nummer 122. Lunteren. Nou, een hele mooie ereronde van deze twee prachtige merries. Denk erom hoor, want ze gaan lopen. Mevrouw, denk erom. Up. En oudere merries. Daarvoor krijgen we in de baan de nummers 142, 143, 140, 147 en 149. Die roept nu tot 49 af. Dit zijn de oude. Ja, en dan heb ik er natuurlijk nog 3 vergeten, want die stonden op 56. Ik zag al een aantal mensen de adem inhouden. Wat doet hij nu? ...140. Die mag op kop binnenkomen. 147.
149. En dan heb ik er nog 3. De nummers 152, 155, 156. Komt u maar binnen. ...155, komt maar 153. Nou ben ik even een beetje in verwarring. En hebben we hier 153. Ik verwacht daar eigenlijk 152. Ik zal even bij Herma vragen wat hier aan de hand is. Ja, maar ik zit een beetje in de war met 153. 152 ging dit? Ja. Dan 153. Ja, maar 153 moet niet bij staan. Op twee plek. 153. Het is ermee. Nou, die heb ik niet op mijn lijst staan hier. Nee, 153. Die moet wel? Ja, maar die staat niet op het lijstje. 153, wie is dat? Hij is boek, die is 153. Kan ik er even bij schrijven. Jitske van het Rooswijk. Ja hoor, had een eerste premie. Jetske. Ja hoor, die moet er wel in. Die zat... Staat hier in de stand. Nee, die is er nou wel Jetske van bij de al. Troostwijk. Die loopt er al Ja, die bij. is er Alleen wel de vraag bij. is of dat klopt. Want die staat niet... Albin, Ja. Kip, Saap. Alwinke Zapen. Fokker, Michael Jansen. Michel Jansen Kerkenveld. Michel Jansen uit Kerkenveld. En de eigenaar is P&M Tank Vragender. Fokker en Tank. Dan hebben we er 9 dus. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Ja. Zal ik die mes nog even gaan opruimen? Ja, even een klein misverstand, maar 153 hoort er. Nummer 140, Mira H. Omer Kerepke van Hendricks uit Reuzel. Saskia van Waarberg, Beertke Maurits, fokkereigenaar Tiefenbacher uit Vissingen.
Dan komt nu binnen nummer 143. Panamera van de Hondshoeve. Epke Kittorben. De Fokker is Snelleburg uit Grashoek. Eigenaar Stoeterij Boszorg Sint-Antonis. Dankjewel. Komt nu de piste winnaar nummer 147. Thea H. van Over de Graaf. Auwert Kirhessel. Fokker P. de Haan. Eigenaar Van Doorn Schiedam. Die zien we op de voorvelden nu. En deze rubriek wordt aangehouden. En dan gaan we nu kijken naar nummer 149. Tietske de Leijen, Boet Kirhette, Fokker van Lieshout uit Lierop, eigenaar Tieme Visser uit Lunteren. En dan komt nu binnen nummer 152. Hedwig van de Hindewente, Hetteke Dries, Fokker van Wieringen, Oudsluis, eigenaar Nienke Ponsen uit Maurik. Die hebben we weer op van de week. Met David. Had hij ook al? Hij had niet. En dan gaan we nu kijken naar nummer 153. Jetske van der Troostwijk, Alwin Kissapen, Fokker Michel Jansen, eigenaar Tank uit Vragender.
En dan gaan we door met nummer 155. Wietske van Hendriksheim, Bartele Keradel, Fokker H. Akkerman Rostraulen, eigenaar P. Haverhoek Schalkhaar. Ja, dan hebben we er nog één te gaan, de nummer 156. Nummer 156 is Keetje van het Brillenhof, Hette Keruldrik, Fokker Wulms van de Meerakker Hunsel, eigenaar Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonis. En dat waren ze allemaal. Dan kunnen ze allemaal weer op catalogus-volgorde de baan betreden. Ja, kom maar deze kant op, nummer 140. 142. En dan zal de jury uit deze koppel ook weer een kampioen en een reservekampioen kiezen. Oké, het kampioenschap, 4 jaar en oudere merries. En we hebben een hele grote groep hier. Dus dat betekent ook dat er veel kwaliteit is hier op een fokdag. We hebben met veel plezier van de morgen gekeurd. En nu ook weer
De paarden laten zich goed zien. Staan allemaal heel goed in rastype. Goed gebouwde paarden, langgelijnde paarden. Hier en daar gaan dan de details meespelen voor het kampioenschap. En je kijkt dan ook de stap. De draf, ja, dat is ook heel belangrijk. Hoe bewegen ze? Mooi opwaarts, sterk van achteruit. We hebben een beetje verschillende wat jongere paarden, ook wat oudere paarden, wel bewezen paarden. De kampioen is een paard dat heel veel statuur heeft. Ook veel rasuitstraling. Goed gebouwd, sterke bovenlijnen. De stap kon hij dan nog net iets meer overtuigen. De draf is fenomenaal. Hij draaft met veel houding, veel vermogen vanuit die achterhand. Reservekampioen is nummer 147. Dan hebben we nog een kampioen. Ja, dan moeten we toch alle onderdelen heel goed zijn. En we vinden dat bij dit paard wel aanwezig is. Heel goed het rastype. Sterk gebouwd, lang gelijnd. Toont hij dan ook in de beweging. Veel souplesse, veel lossigheid. Zowel in stap en draf. Toont daarbij veel vermogen. Kampioen voor ons vandaag is nummer 156. Gefeliciteerd. En 1 reservekampioen zijn. En kampioen is geworden 156, Keetje van der Brillenhof, Hetteke Ruldrik. De fokker is Willems van der Meerakker uit Hunsel. Eigenaar Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonis. En ook een hele mooie reservekampioen, de nummer 147, Thea van Over de Graaf uit Schiedam. Eigenaar van harte gefeliciteerd. En nu doet hij het wel. Als we even oppassen, dan gaan we even over tot de ereronde voor deze 2 kanjers. Kampioen 156, Keetje van der Brillenhof, Hetteke Ruldrik, Fokker de Willems van der Meerakker uit Hunsel, eigenaar Stoeterij Boszorg uit Antonis. En een hele mooie reservekampioen, nummer 147, Thea H. van Over de Graaf, Auwert Kerhessel, Fokker is P. de Haan, eigenaar van Doorn uit Schiedam.
En dan hebben we nog 1 kampioenschap te gaan. Daar waar het uiteindelijk allemaal om draait. Het algemeen kampioenschap. En daarvoor krijgen we een 5-tal paarden in de baan. Dat zijn de nummers 97, 110, 122, 147 en 156. 156. 156. Eerst de hele groep in, stap 1 ronde en daarna individueel. Je komt de baan binnen, stelt je even op voor de jury. Daarna stappen we richting de hoek en daarna 1. Binnenkomen. Ja, en dan mag weer binnenkomen de nummer 97. Dat hele mooie Twente Merrie. ...97, Alina van het Noordermar, Kees Kim Maurits, Fokker, Volkersma uit Koudem, eigenaar Mark van der Bos uit Maasland. Dankjewel, 110.
Ouwert Mal Alwin. Fokkereigenaar Tank uit Vragender. Dankjewel. Gaan we verder met nummer 122. ...122, Wilma van Visser. De Boetkeer Alwin Visser. De Boetkeer Alwin. Fokkereigenaar Tieme Visser uit Lunteren. Gaan we verder met nummer 147. ...147, Thea H. van Over de Graaf, Ouwert Keerhessel, Fokker P. de Haan, eigenaar van Doorn Schiedam. ...156. ...156, Keetje van het Brillenhof, Hette Keer Uldrik, Fokker Willems van de Meerakker uit Hunsel, eigenaar Stoeterij Boszorg Sint-Antonis. Ja, en dat waren ze allemaal. Mogen ze weer binnenkomen?
Ja, daar komen ze weer binnen. Nummer 97, Alina van het Noordermaar, de Kees Kim Maurits. Fokkert Volkersma Koudem, eigenaar Mark van der Bos, Maasland. Daarna 110, Wapke T. van Sessing. Ouwert Keer Alwin, Fokker-eigenaar Tank uit Vragender. 122, Wilma van Visser, Boet Keer Alwin, Fokker-eigenaar T. Visser uit Lunteren. 147, TAH van Over de Graaf, Ouwert Keer Hessel. En als laatste loopt hier 156, Keetje van der Brillenhof, Hette Keer Uldrik, Fokker Willems van de Meerakker, Hunsel, eigenaar Stoeterij Boszorg, Sint-Antonis. En hier gaan we de kampioen en de reservekampioen uitkiezen. Hierbij het belangrijke van de dag, de algemeen kampioen. Ik denk dat deze fokdag terug kan kijken op mooie dagen, onder goede omstandigheden. Warmte valt gelukkig nog mee, goed georganiseerd. Ging ook heel vlot, tenminste bij ons in de baan. Het is, ik denk wel een dikke pluim verdiend. We gaan de spanningen niet te lang inhouden. We hebben gekozen voor een paard met een hele goede, sterke achterhand. Luxe opdruk. Kampioen is 110. En reservekampioen is vandaag 156. Van harte gefeliciteerd. Jury bedankt. Ook 2 dagen allemaal te keuren en aan dit prachtige resultaat over te houden. Maar we hebben dus de kampioen Ouwert Keer Alwin. Fokker-eigenaar de familie Tank uit Vragender. Komt u de baan maar binnen. En de reservekampioen. Nummer 156. Keetje van der Brillenhof. Hette Keer Uldrik. Fokker de Willems van de Meerakker uit Hunsel. Eigenaar Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonis. Eigenaren van harte gefeliciteerd met dit hele prachtige resultaat. De prijs waar het allemaal vaak om gaat, het wanbord van het KVBS, wordt uitgereikt door de voorzitter van ons prachtige stamboek, de heer Wortel. Ja, als het paard hem niet om wil. Hij staat Paul niet minder fraai. Van harte gefeliciteerd. Jongens, denk erom, nou geen ongelukken bij de allerlaatste. Paardjes gemaakt zijn. Dan wil ik u alles, wat zegt u? Dan wil ik u vragen allemaal te gaan staan. En dan wil ik de muziek vragen om het Wilhelmus te starten.
of 2 of 3. Dat moet nog kunnen. We hebben nog tijd hoor. We kunnen nog rustig 3 rondjes doen. We hebben het voor elkaar geregeld om voor de 1 uur klaar te zijn. Dat is mede dankzij alle voorbrengers. Jongens, hartelijk dank voor al jullie medewerking. Dankzij jullie hebben we dit kunnen doen. En dan gaan we nog een rondje. Wat een toppaarden. Staan ze hier al de hele dag zich druk te maken en dan nog zo'n ereronde eruit halen. Jongen, hartelijk dank. En u ook als publiek hartelijk dank. We zijn aan het eind gekomen van deze prachtige dag. En ik wens u allen wel thuis en graag tot volgend jaar.